Tonke mantje altijd blier. Tonke meiding krul in het heer. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Nuvere tonger. Tomke lijkt lekker te sliepen in zijn bedje. Romke koest in zijn koer en Cornelia slaapt ook al. Het is midden in de nacht. Ineens krikt Tomke wekker. Hey. Het wordt even licht in zijn kamerke. Hé? Wat wie dat? Waar doet die lampen on en uit? Oh, het knalt boeten door. Waar schudt hij een lichtflits. Oh, En hij het ek weer rommelen pom. Nou nog volle loeder. oh. Ik ben bang. Gauw kieten naar Cornelia toe. Maar Cornelia slaapt nog. Docht ze. Stiekem kroep Tomke bij haar in bed. Wat was toch bij mij in bed, Tomke? Toen was die een eigen bedje. Ik ben een beetje bang, Cornelia. Het licht gaat hier altijd on en uit en jij rommelen bommen aan mijn knal. Oeh, daar is het alweer. Oh, ja. Toen was het klik, Tomke. Ja, ik slipte sabot dat ik in de diers van naam hier. Het tongert boeten door. En dat licht dat in de bliksem. Nou, kroep maar lekkertje mij hoor. Dan gaat het vanzelfs over hoor. Zo nou en dan tongert het lood. Maar Tomke is net bang meer. Besto ik net bang, Cornelia? Nee, ja. Hier op bed ben we veilig. In Ian gaat het door van Cornelia haar slaapkamer weer even. Waar komt daar de kamer in? Romke? Waarom luistert toch net in die koor? Het is midden in de nacht. Maar ik ben daar in bed, Cornelia. Ik ben zo bang van het vuur en die knallen. Meneer, dat is zeer van. Oh, doe dan maar. Tomke laat je rek al. Ook is er ook nog wel bij. Nou, schoon stoel een eindje op, Tomke. Oké. Daar lezen ze. Maar zien draaien. Eerst Cornelia, daarna Tomke en dan Romke. Oh, en nou gauw. Sliep je. Oh, de tongen die gaat. Oh, verhoor. Oh, daar wie weer een klap. Tomke kan net meer sliepen. Hij moet om koesbeer denken. Zo ben je ek bang wezen. Oh, dat is sneu. Heel zachtjes. Oh. Ze is toch heen, Tomke? Ik hel je koesbeer. Maar hij wil bij u zo bed, Cornelia. Hij is echt bang, hier. Nou, doe dan maar. Hel je me gauw op. Goed. Even later is Tomke weer om, maar zijn koesbeer. Kom maar, je beer. Je hoeft net bang te wezen. De kist mooi tussen Cornelia en mij inlissen. Tomke sjocht naar beer. Je bent net bang meer. Maar hoe zou het met mijn orenknuffels wezen? Zo'n zij bang wezen? Dat mag je net. Tomke shit het bed uit. Wat is het nou weer? Je zakken ik net sliepen, hè? Mijn orenknuffels, die ben ik bang. Die ken ik toch net alleen nog letten, Romke? En voort is Tomke. Hij komt dagelijks rond met Dino, Dolfie, Ior, Bargje, Krokie en Aap. En nog volle meer. Wat die kroep is nou ik bij u bed, Tomke? Oh,
Het wordt je vol een beetje vol. Nee, hè? Ze kunnen er makkelijk bij, show maar. Tomke stopt alle koezes op het kessen. Het kinkerek. Maar Cornelia en Romke lezen wol wat op een rode van het bed. Nou, gauw sliepen. Lekker koesel hier. Wat is het je krap met al die beesten. Even later is de tongen voorbij. En sliepen Tomke, Romke en Cornelia en alle kroepers als bargjes. Maar in kiest het van rommelen, rommelen, boem. Tomke schrikt wekker. En Romke ek. Wat wie dat? De tonger is waarom? Ik ben bang, Cornelia. Ja, Cornelia? Ik zoek je, Cornelia. Toch, ze lijkt niet meer op bed. Weet zo ze wezen? Ja. Dat weet ik net. Sjoe. Romke. Cornelia is uit bed van. Ze lijkt op het kleedje naast het bed. Oh, dat rommelen ze. Ja. Oh, Cornelia is nou de tonger. Wat een hele nuivere tonger, Tomke. Wordt ze al wekker? Ze had de eigen dicht. Ze sliept. Oh, ze smaakt gewoon terug. Oh, wist wat? We lieten haar mooi lezen. Ja. Lekker koezen, Cornelia. En ontmoen. We zijn nou net meer bang voor deze tonger, Tomke. Nee. Nee. Nu een tonger. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilse YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.